Hoi allemaal, welkom terug bij een van mijn filmpjes. Zoals je zag aan de titel ben ik er vandaag weer met een Harry Potter vrijdag video. Vandaag ben ik er met een unboxing van Bubble Boy. Dit is een replica van de welbekende Noble collectie. Daar hebben jullie al best wel wat replica's van voorbij zien komen op mijn YouTube kanaal. Deze heb ik echt schandalig lang geleden gekocht. Deze heb ik namelijk ooit een keer bij Gator.nl gekocht toen ze echt een hele goede deal op deze hadden. Volgens mij wordt deze vaak verkocht tussen de 60 en 70 euro. Maar op dat moment, wanneer ik hem in elk geval bestelde, hadden ze iets van 40% korting op de Bubble Boy. Dus dat was echt een mega korting. Ik dacht natuurlijk super vet. Want ik heb namelijk ook de Puking Pastels replica bookend van de Noble collectie. En dit is een set. Zoals je kan zien op de achterkant. Deze had ik dus al. En nu heb ik ook de Bubble Boy. En nu eindelijk ga ik hem unboxen. Ik heb hem al echt een paar maanden in de verpakking staan. Maar ik was de hele tijd aan het wachten tot het goede moment om hem te filmen in een video. En ik vond het zonde om hem dan al eruit te halen zonder dat ik er dan een video van had gemaakt. Dat was zeg maar jammer, want ik denk dat deze heel erg cool zal zijn voor deze video. Dus we gaan deze vandaag samen openmaken. Kijken of die het waard is, ja of nee. Of je hem mooi vindt, ja of nee. Zoals altijd zal ik hem hieronder linken waar ik hem vandaan heb. Maar wie weet is die daar niet verkrijgbaar. Of weet jij een betere plek waar die goedkoper is. Want waarschijnlijk nu een paar maanden later hebben ze niet meer die korting erop, denk ik. Maar ik zal het in elk geval voor jullie linken, mocht je geïnteresseerd zijn. Voordat we hem samen gaan unboxen, ben je nou nog niet geabonneerd? Vergeet vooral niet om te abonneren. Dat is hier beneden. Is maar één druk op die rode knop. Is helemaal gratis. En als je dat belletje ernaast aanklikt, weet je zeker dat je geen enkele video van mij hoeft te missen in de toekomst. En laten we dan nu naar mijn bureau verplaatsen en deze samen gaan openmaken. Nou, hier zo zijn we dan bij mijn bureau. Als eerste gaan we eventjes een kijkje nemen naar de verpakking. Dat doe ik namelijk altijd. Dat denk ik elke verzamelaar wel. Op de achterkant zien we dus zowel de Puking Pastel. Staat ook heel duidelijk bij sold separately. Dat die er niet bij in zit. Dat mensen dat niet verwachten. Maar dit is dus eigenlijk bedoeld als set. Er staat ook naast per de Bubble Boy bookend with the Puking Pastel bookend, sold separately, for display inspired by Weasley Wizard Wheez's joke shop, as seen in Harry Potter and the Half-Blood Prince. Bookend measures 9,5 inches tall. Ik zal wel in beeld brengen hoeveel dat is in centimeters, want ik zou dat zo 1, 2, 3 niet weten. Maar in elk geval wat ze zeggen als je Engels niet goed is dat je deze dus samen met de andere bookend kan neerzetten. Leuk om je boeken tegen te houden. En zo krijg je een display die lijkt op de Weasley Wizard Wheez's joke shop. Aan de voorkant krijgen we dus heel groot de Bubble Boy zelf. We zien de bubbels die uit zijn mond komen. Ik vind zelf echt persoonlijk zijn postuur geweldig. Hij heeft hele kleine beentjes, dikke buik erbovenop en hij is dus bezig met zijn bubbels. Verder kunnen we dus ook hier zo onderin zien dat het een Noble collectie replica is. Ik heb dus hier ook de Puking Pastels. Dus die gaan we ook gewoon straks even bij elkaar zetten en met elkaar vergelijken en zo. Laten we hem er dan nu samen uit gaan halen. Nou, zoals gebruikelijk bij de Noble collectie halen we dus echt een grote mega blok aan piepschuim eruit. Ik vind het persoonlijk echt heel erg prettig, want ik koop heel erg veel van mijn replica's online. En ik weet gewoon dat als ik iets bestel van de Noble collectie, het altijd perfect aan zou komen. Ik heb nog nooit iets ermee gehad, omdat ze dus gewoon standaard in hun dozen alle replica's echt ziek goed verpakken. Dus daar ben ik altijd heel erg blij mee om zo'n grote blok schuim te zien. Laten we hem dan openmaken. Ik ben weer goed voorbereid. Ik heb een schaar klaar liggen. Hierbij pas altijd een beetje op dat je niet te diep snijdt, want je wil natuurlijk niet je replica raken. Nou jongens, hier zo hebben we hem dan. Ik ben nu al echt obsessed. Zoals je misschien al gelijk kan zien, ik ga het automatisch doen. Ik ga het vergelijken met de Puking Pastels. Is hij echt een stuk breder, omdat hij denk ik ook een stukje kleiner is. Dus daardoor is hij ook een stuk groter gemaakt, alle afmetingen. Wat ik er echt heel erg leuk uit vind zien. Ik zal ze wel eventjes naast elkaar zetten, zodat je dat goed kan zien. Zo heb je de set dus eventjes naast elkaar. Ik vind het ook heel erg leuk dat ze dus die onderplateau tegenstrijdig met elkaar hebben gemaakt. Dus de ene is groen met blauw en de W in het oranje. De ander heeft een oranje ondergrond en de W in het blauw. Wat ik heel erg leuk vind, want zo passen ze samen, maar is het niet te overduidelijk dat het een set is. Zoals jullie weten gebruik ik ze niet als boekeneinde. Gewoon omdat ze zo super gedetailleerd zijn. En het enige waardoor je dus zou kunnen zien dat het een boekeind is omdat de achterkant plat is. Dus het is een rondje en aan de achterkant gaat hij in één keer recht af. Dat is dus zodat je de boeken tegenaan kan zetten. Maar ik zet ze dus zo, gewoon recht. En dan zie je gewoon eigenlijk een replica op die manier. Dus ja, dat even daar gelaten. Zo heb je ze heel even naast elkaar gezien. En dat het een set is, zeg maar. En dan gaan we nu even
eventjes dieper duiken op de Bubble Boy. Kijken hoe die er helemaal uitziet. Laten we als eerste beginnen met de bubbels, want daar gaat het natuurlijk om. Maar ik moet ook wel echt zeggen dat ze dat super goed hebben gedaan. Het zijn namelijk, denk ik, glazen ballen. Oh nee, als ik eraan zit, ik heb geen idee wat dit is, jongens. Het is ook geen plastic, maar in elk geval, het ziet er super vet uit. Je ziet echt ook alles er doorheen, maar alsnog heeft het wel een roze gloed erdoor. Dus met de bubbels ben ik in elk geval heel erg onder de indruk. Verder, zijn hoofd is gewoon heel sleek. Dat is natuurlijk gewoon het ontwerp van deze. Als je bijvoorbeeld kijkt naar de Puking Pastels, haar is heel erg gedetailleerd. Bij deze is een haar eigenlijk gewoon één geheel, één blob. Maar dat is gewoon de stijl van dit beeld. Als dit niet echt je ding is, ja, dan hou je daar gewoon niet van. Maar bijvoorbeeld het detail bij deze komt heel erg terug bij de tanden. Ik ga heel even kijken hoe ik dat goed voor jullie kan laten zien. Volgens mij kunnen jullie de tanden op deze manier zien. Maar ze hebben dus echt wel moeite gedaan om dus zijn gebit helemaal tandje voor tandje te doen. En ook echt gewoon de binnenkant van zijn mond. Wat natuurlijk echt heel erg goed is, want hij heeft zijn mond open. Dus het is prettig dat ze dat hebben gedaan. Maar daarin kun je dus echt wel eigenlijk zien dat de Noble Collectie deze heeft gemaakt. Want die heeft altijd aandacht voor details. En probeert het altijd zo echt mogelijk te laten lijken. En ook al is dit dus een vrij simpele replica met niet zoveel precisiewerk, zeg maar, kleine lijntjes en kleine details, hebben ze dus wel bijvoorbeeld bij de tanden echt de tijd genomen om een heel gebit te maken. Dan zijn outfit, en hierbij kan je dus echt wel zien dat het een beetje geïnspireerd is door de jaren 70, met zijn blouseje en zijn gebreide dingetje eroverheen met allemaal cirkeltjes, oranje blouse eronder en de stropdas. De stropdas is ook dus helemaal super mooi met ruitjes eroverheen. Ik vind het echt geweldig. Ook gewoon die kleine voetjes die eronder uitkomen bij dat kleine broekje. Ik vind het hilarisch uitzien. Gewoon de hele houding. Over het algemeen gewoon wat mij opvalt bij Bubble Boy is dat het ontwerp wat sleeker, wat gewoon smoother is met minder details. Dat valt mij gewoon als eerste op. En daardoor heb ik wel het idee dat mijn aandacht echt gelijk naar de bubbels gaan. En daar gaat het eigenlijk om, want het is Bubble Boy. En bijvoorbeeld bij de Puking Pastels, die is echt best wel anders in de zin van super gedetailleerd qua haar en qua de pastels die ze aan het puken is en zo. En het zorgt er eigenlijk voor dat je het een tijdje duurt voordat je echt gaat lezen bijvoorbeeld op haar emmertje wat ze aan het uitkotsen is. Omdat daar in de sokken, in de outfit, in het haar, in het gezicht veel meer detail zit. En omdat dit een wat simpeler en eigenlijk sleeker ontwerp is, gaat je aandacht echt meteen naar die super mooie bubbels. Die naar mijn mening echt gewoon super vet zijn. Ik vind ze echt cool. Je ziet er van alles in. Het licht reflecteert er ook heel erg mooi in. En ze hebben dus ook een roze gloedje. Naar mijn mening is deze bookend set gewoon überhaupt het helemaal waar. Als je dus kijkt, zeg eventjes €65 per stuk. Ik weet het eventjes niet exact uit mijn hoofd wat de meest standaard prijs is, maar zeg even 65. Dat is heel erg betaalbaar voor een Noble Collectie replica. En dit komt denk ik omdat het een boekensteun is. Dat geldt bijvoorbeeld ook voor het schaakstuk wat ik heb van het paard. Dat is eigenlijk ook officieel een boekensteun en die verkoopt de Noble Collectie gewoon voor een mindere prijs. Terwijl de kwaliteit, de materialen, alles is vergelijkbaar met een replica. Dus als je ze gewoon recht in je collectie zet, is het gewoon een replica en heb je het voor, naar mijn mening, een hele goede prijs, een hele mooie replica. Ik ga deze sowieso allebei in mijn collectie zetten. Ik heb namelijk schappen geïnspireerd door Weasley Wizard Wheezes en ik vind gewoon dat dat er heel leuk en kleurrijk uitziet. En op deze manier heb je ook gewoon echt 2 replica's erin staan. En bijvoorbeeld doe je er dan Snoep bij van de Studio Tour en een leuke poster erachter die je bijvoorbeeld van een Geek Gearbox heeft gehad. Zeg maar in die manier zijn het echt prachtige stukken voor een klein prijsje om wel de kwaliteit te krijgen van de Noble Collectie. Ik ben heel erg blij dat ik hem eindelijk heb unboxed. Ik had hem dus al super lang staan. Gewoon puur omdat ik niet aan deze video toekwam. Maar ik ben blij dat ik hem nu gewoon samen met jullie heb unboxed. Het is misschien een van de kortere unboxingen, maar dat komt gewoon omdat er minder details zijn om te bespreken. Het gaat gewoon echt om de bubbels bij deze boekensteun. En dat is natuurlijk ook gewoon helemaal prima, want dat is ook dit ontwerp. En ik geniet ontzettend van hem. Net zoals de Puking Pastels. Dat is ook echt een van mijn favoriete dingen in mijn collectie. Dus ik ben blij dat ik de set nu compleet heb. Sowieso met replica's en zo, hou altijd deals in de gaten, jongens. Nu bij Gator.nl. In elk geval, toen ik bestelde, hadden ze dus echt 40% of 30% korting op deze replica. En met replica's scheelt dat gewoon echt veel geld. Dus dat is iets wat ik persoonlijk altijd in de gaten hou. Want deze wou ik al een tijd. En ik had hem gewoon iedere keer niet gekocht. En nu was hij in de sale. En ik was eigenlijk helemaal niet de bedoeling toen dat ik een replica zou kopen. Maar toen dacht ik, ja, dit is mijn kans. Want zoiets komt natuurlijk niet zo vaak voorbij. Nou, dat was het dan voor deze unboxing.
unboxing video. Ik ben echt super blij met de Bubble Boy. Ik vind hem super vet. Laat me vooral hier zo onder weten wat jij ervan vond. Vind jij het geld waard? Vind jij hem tof? Laat het mij alsjeblieft weten hier zo onder. En natuurlijk ook als jij een replica hebt die je heel erg graag zou willen zien op mijn YouTube kanaal. Laat het mij dan ook vooral weten. En wie weet unbox ik die dan in mijn volgende vrijdag Harry Potter video. Dan gaan we nu naar de shout-out voor vandaag. En voor vandaag is dat deze persoon. Super bedankt voor je liefde op mijn sociale media. Wordt ontzettend gewaardeerd. Wie nou ook heel erg graag een keertje voorbij komen in een van mijn filmpjes. Het enige wat je hoeft te doen is mij opvallen. Dat kan door middel van likes, reacties, fanaccount, fanart. Het kan van alles en nog wat zijn als je mij maar opvalt. En wie weet zie je zelf dan wel voorbij komen in een van mijn filmpjes. Nou, dat was het dan voor deze video. Ik hoop heel erg dat jij het leuk vond om te kijken. Vond je het leuk om te kijken? Laat vooral een duimpje achter. Vergeet niet om te abonneren. Dat is hier beneden. Is maar één druk op die rode knop. Is helemaal gratis. En hopelijk zie ik jou dan weer in mijn volgende video. Doeg!